KSA Schravenwinkel Torhout groet u, en wel vanuit het verre Limburg. Maaseik is met de deelgemeente Opoeteren en Neeroeteren een echte topper in de bivakwereld. In de zomermaanden zorgen alle jeugdbewegingen samen voor 50.000 overnachtingen. Ze komen vooral voor het groen in het Oeterdal. We hebben sowieso voor Limburg gekozen omdat dat bekend staat voor meer groen te hebben dan bij ons eigenlijk. Het is hier rustig, het is hier kalm. We hebben heel veel plaats om hier met onze kinderen te spelen. In West-Vlaanderen is het redelijk dicht bebouwd. En hier heb je echt de rust, de plaats en de vrijheid om te doen wat je wilt op kamp. Dat is Oswald, dat is eigenlijk onze mascotte van KSA. Het is een plastieke ooievaar, maar we nemen hem overal mee. Genoeg ruimte ook voor hem. We hebben ook een badje daarachter gemaakt voor hem, een zwembadje. Ja, ik heb hem nog niet horen klagen eigenlijk. Berkenhof Den Houw in Opoeteren is slechts één van de 17 kampplaatsen van Maaseik. We zijn hier op het KSH-kamp, maar ik weet niet precies waar. Thema Efteling. Oh nee, ik bedoel, dat warm land, Egypte. Ja, het is tof. Ja. We spelen nu Dikke Bertha. Daarnet hebben we ook Zeestar gespeeld. Het is een hele vakantie vol met leuke dingen en de KSH is zeker een hoogtepunt. En ook niet schoppen, al de rest mag wel. 3, 2, 1, start! De jeugdverenigingen krijgen extra ondersteuning van de stad. Zo bezoekt de gemeenschapswacht elke kampplaats en zorgt ervoor dat de kinderen onbezorgd kunnen genieten van hun verblijf in de natuur. Ik ga mijn mama niet missen omdat ik slaap bij al mijn vriendjes. Nu, er ligt een beertje bij ons en we gaan toch in de nacht een 5 houden in de kamer. Proberen iedereen wakker te maken.